Er is een bijzonder stukje verliezen uit Holland op het wetter komen. Een horloge uit het iertal 1666. Ondertekenen troch oermaker Jan Cornelis. Wij waren in het vorige tip door een man uit Bergen op Zoom, Piet Andriessen. En dat is een gepensioneerde horlogemaker. En die tipte ons dat er een heel bijzonder horloge op een Duitse veiling te koop stier. Wij vonden het wel heel mooi dat dit nou uiteindelijk boven water kwam. En dan doen we er alles om erachter te komen, wat zit je nou meer van verhaal achter. Het is bijzonder omdat het een eenwiezerig horloge is. Het is van messing maken en er zit een berg kristallen glas, geslepen glas zit ervoor. En eigenlijk uit het dorpje Holland, wat vroeger eigenlijk maar een terpdorpje weer van pakboy een paar honderd mensen, dat er een meesteruurwerk uit zo'n dorpje kwam. Er is geen twijfel oer. Dit horloge komt uit Holland. Achter in het horloge staat een script dat erin staat van Vertzig Halm. Dat betekent het is maken in Holland. Maar daar stier dus net Holland, maar daar stier Hallam. En dat gebeurde vroeger wel vaker dat er een verbastering in de plaknamen zit. Het unieke stuk is ondertussen veild en is dus net meer te koop. Het horloge dat had €15.000 opgebracht uiteindelijk. En het is werd belonen bij een particuliere koper, waar wij net weten van wie het is. €15.000, dat kunnen wij net betalen. Dus hij is dus nog eens wel voorbij gegaan. Maar we vonden het wel heel bijzonder dat dit eigenlijk nog boven water komt. Uit zo'n betierde tijd, zeg maar.